Nou, dat is een hele bijzondere dag. Want we hebben op alle fronten een feest. En nou, we hebben het werken van die tweetaligheid, dat is belangrijk. We vinden het belangrijk dat bij met tweetalen opgroeien. En wij winnen al een wedstrijd. Nou, ik denk op 4 jaar tweetalige squallen. En dan wil je weer verbeteren. En dat toch tweetalige squallen plus. Is dan ja, dat je meer aan Engels doet, nog meer aan, en dat meer uitstraalt, dat je bijna actiever bent in het Engels, dat je goede resultaten behaalt. Nou, en daardoor hebben we dat certificaat gekregen. Dus dat is heel mooi. Dat we gezonde squallen zijn, dat hebben we dat woordje kregen we ook, maar hebben we dat combineerd. Je kunt natuurlijk het patrijkenfeest houden, maar we maken er een feest mooi van. Nou, dat vinden wij van Utas en Fries natuurlijk hartstikke geweldig. Dat de squallen binnen die op deze manier ja, fanatiek met het tweetaligheid bezig binnen. En die dat ook ja, kwaliteit aan willen. En die daar van gaan. Ja, er zijn ook 2 onderscheidingen. De gezonde school en tweetalig beleid de plussen erop. Wij vinden dat als gemeente natuurlijk heel belangrijk. Want sowieso dus ben op een school heel gezond met elkaar omgaan en een gezond leven. Dat is ook in het voordeel natuurlijk van hun zelf vooral. En daarmee zorgen we ervoor dat we een gezonde gemeente horen. De tweetaligheid vinden we natuurlijk ook van groot belang. Want Ben leren al heel jong al de Engelse taal beheersen. Doordat ze meerdere talen met meerdere talen opgroeien, kunnen ze in het vervolgonderwijs vaak ook veel makkelijker meekomen. Dus daar hebben ze voordeel van in het vervolgonderwijs. De plus is een kwaliteitsmeerwaarde. Dus het vreegt, er wordt wat meer tijd geïnvesteerd in de tweetalen. Er wordt wat meer van de leerkrachten vregen. Er wordt ook wat meer in de leerlijnen vregen van kwaliteit en meer beschrijving. Dus het taalbeleidsplan had ik een upgrade daarin houden. En uiteindelijk moet er dus ook, ja, van de resultaten wordt ook wat meer verwachten van op het Fries en op het Engels. En het is bewezen dat als ze met tweetalen opgroeien, dat het heel hut gaat. Als ze jong bent, dan kun je dat heel snel leren. En het is, ja, als je meer taal, misschien meer tijd van Nederlands. En nu heb ik een stukje Engels erbij. Ja, nou, uw streven is om goed kwaliteitsonderwijs te gaan. En meertalig onderwijs kan kwaliteitsonderwijs wezen. Maar het vreegt ook een soort van leerkrachten. Dus het is echt wel, ja, het had echt aandacht nodig. En dat moet de scholen dat ook Jan willen. En dat toont de Friese daar een voorbeeld van. Dat ze daar ja, ze echt volledig voor inzet hebben. En dat wordt ik uitgecheckt met toetsen, aan het eind van het jaar en aan het eind van het squallier, van het squalloopbaan. Dan wordt er een bepaald niveau vregen, want anders is het niet tweetalige plus worden. En dat heb je hellen, dus dat is wel heel bijzonder. Je moet nou eigenlijk een dagdeel Engels Jan en dat vinden we nog wel eens moeilijk, want soms ben je toch wel geneigd om weer naar het Nederlands of het Fries te gaan. En daar is wel verbetering in te krijgen en dat ze ik nog meer schreeuwen kennen. Wij schreeuwen het al en ze kennen ik verhaaltjes schreeuwen in het Engels. En wat we nu maar bezig zijn, dat is een internationaliseringsproject. Dus dat we schreeuwen mooi bij in het buitenland. De Oorlogskwal in de gemeente ben natuurlijk ook al heel goed bezig. Maar ja, de plus die is natuurlijk zo mooi geweest dat we die op alle squalen realiseren kunnen. Dus ik hoop dat dit voor de Oorlogskwal een uitdaging is om daar aan te werken.